Wat is er? Oh, wacht eens Is het even. fout? Wacht eens even. Wacht. Want het is denk ik niks erg. Wacht, heel even maar. Sorry. Ja, Maarten had op een bepaald moment zoiets van... Goh ja, die Dorothee en dat plan, moet ik daar naar luisteren? Kan dat nu? Zijn we een plank kwijt? Maar ja, nee, niet kwijt. Maar ja, we vinden niet welke dat is. Oh my god. Zijn we een plank kwijt? We vinden niet welke dat is. Oh my god. Zijn we een plank kwijt? We vinden niet welke dat is. Oh my god. Oh my god. Ja, dan moeten die planken eens allemaal beginnen tonen, hè. Maar jongens, toch, maar dat is... Ja, oké. Hebben we alle dozen gekregen? Er zitten de juiste planken erin, want misschien is er een fout in de fabriek gebeurd. Ja, maar misschien is de plank gewoon veel smaller, maar dan vind ik dat hier niet goed in verhouding getekend. Nee, dat is niet goed getekend, hè. Allee, dat is ook zo'n... Ah, wacht! Dat is ze! Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Godverdomme, nee, ik krijg die dingen niet deftig recht. Oh, ja. Helemaal links moeten die. Ja. Rechts bedoel ik. Links naast u dan leggen zeker? Ik weet niet, ja. Links. Rechts bedoel ik. Naar links. Rechts. Naar links. Rechts. Links. Rechts. Links. Rechts. Links. Rechts. Links. Rechts. Links. Wacht. Het is klaar. Oh, yes.